Waar ik 's ochtends voor opsta is voor de mensen te zorgen. Voor te zorgen dat de mensen een fijne dag hebben. Om een luisterend oor te bieden als ze zich niet zo goed voelen. Hè? Ja, om eigenlijk hun dag te maken. Ik vind de sfeer bij de Lukaheide heel huiselijk. We hebben kleine woonkamers, iedereen heeft een eigen slaapkamer. We hebben wel nog gedeelde badkamers. Maar voor de rest is het hier een huiselijke sfeer, zo proberen we dat ook te doen. Door bijvoorbeeld ook niet in uniform te lopen, maar gewoon in eigen kleding. De uitdaging binnen mijn werk is vooral het onbegrepen gedrag bij de bewoners. We hebben één mevrouw die is bijvoorbeeld heel negatief gestemd. En als ik dan bijvoorbeeld wel eens de hond meeneem en ik zet die bij haar op schoot, dan krijg ik daardoor toch wel een glimlach en wordt het toch wel wat positiever gestemd eigenlijk. Wat ook vaak helpt is gewoon naast de mensen te zitten en gewoon met ze te praten of een luisterend oor te bieden is ook wel vaak genoeg of een hand aanraken. Ik laat de bewoners zich thuis voelen door vooral de eigen regie bij hun in handen te leggen. Ze mogen zelf bepalen hoe laat ze opstaan of ze willen opstaan. Maar verder leggen we eigenlijk echt de regie bij hun, zolang hun gezondheid daar niet door in gevaar komt. Ik ben nu als verzorgende hier begonnen. Ik kreeg het aangeboden om het traject verkorte verpleegkundigen te volgen. Ik krijg 4 uur per week om aan school te werken. Dan kan ik me terugtrekken op het kantoor en dan kan ik gewoon rustig aan mijn opdrachten werken eigenlijk. Wat ik ook bijzonder vind aan de Lukaheide is dat het een expertisecentrum is. Er zijn heel veel verschillende expertises hier aanwezig. Daar kun je ook een heleboel verschillende casussen uithalen. Je kunt verschillende handelingen doen. En dat maakt het werk ook heel bijzonder.